Amnesty blij is met de uitspraak van het Hof op Curaçao. Dat heeft de mensenrechtenorganisatie laten weten. Zoals bekend heeft het gerecht, het gemeenschappelijke hof op Curaçao, op 30 juli bepaald dat het opsluiten van mensen vanwege hun irreguliere binnenkomst op Curaçao onrechtmatig is. En dat betekent dat volgens het Hof mensen uit Venezuela die met een bootje hier komen en worden aangehouden, niet automatisch gevangen mogen worden gezet. En Amnesty International is daar al lange tijd voor aan het strijden. Ze hebben gepubliceerd in 2018, 2021, 2023 hebben ze onderzoeken gedaan naar de situatie, hoe Curaçao omgaat met vluchtelingen uit Venezuela. En ze zijn blij met deze uitspraak van het Hof. Eerder had het gerecht in eerste aanleg dit ook al aangegeven. En Amnesty International die roept Curaçao op om vreemdelingendetentie slechts bij uitzondering toe te passen. En ze hopen hier binnenkort met de Curaçaose autoriteiten over in gesprek te gaan tijdens een volgend werkbezoek.